en leuk dat je weer kijkt naar deze lunchtalk van Recruiters United. We zijn hier natuurlijk weer vanuit het muziekgebouw aan het IJ in de prachtige grote zaal van het muziekgebouw die helaas nu wat vaker leeg staat dan normaal, maar ons wel de ruimte biedt om hier weer een hele leuke lunchtalk op te nemen. Dat doe ik vandaag samen met Laurens Tienkamp. Laurens, welkom. Dankjewel, fijn om hier te zijn. Fijn dat je er bent. Laten we even bij jou beginnen, Laurens, voordat we echt de inhoud induiken. Wie ben je? Brandend werk, las ik. Ja. Vertel eens, wat is dat? Ja, ik ben zelfstandig ondernemer. Mijn bedrijf heet Brandend Werk. En ik ben adviseur arbeidsmarktcommunicatie en recruitment marketing. Het houdt kort samengevat in dat ik me enerzijds focus op de externe arbeidsmarkt. Om die mensen te verleiden en te overtuigen om voor een bepaalde werkgever te gaan werken. En anderzijds de interne arbeidsmarkt, denk aan je collega's. Om die te activeren om het verhaal van de organisatie als werkgever te verspreiden. Dat komt in het kort op neer. En dat gaat dus heel erg over overtuigen, hoor ik je zeggen. Ja. Dat gaat over het verhaal vertellen. Het betekent dus inleven. In welk verhaal je dan moet vertellen en hoe je moet overtuigen. Zeker, ja. De fout die vaak wordt gemaakt is dat organisaties zijn geneigd om te gaan navelstaren. Dus te kijken naar, oké, wie zijn wij? Welk verhaal willen wij vertellen? Waarbij ze soms het doel gewoon missen, namelijk het doel om die kandidaat te bereiken. Ja. En je doelgroep te activeren. En dat kan alleen als je daadwerkelijk aansluit en je hebt dus ingeleefd in die doelgroep. Want anders dan gaat het over hun hoofd. Ja. Maar dat klinkt vrij voor de hand liggend, hè? Inlevende doelgroep. En het is niet de eerste keer dat we daar in een lunchtalk over praten. Maar jouw boodschap is, dat moet je goed doen en dat moet je doen met persona's. Ja. Dat is eigenlijk wat jij daaraan aan toe zou willen voegen. Ja. Je hebt er ook laten we even beginnen met even een inleiding daarvoor hoe jij dat ziet met de slide. Die heb je meegenomen, die verschijnt nu ook in beeld. Hij staat hier ook op mijn scherm. Het is nogal een volle slide uiteraard. Weet ook thuis, je krijgt hem nog toegestuurd. Maar kun je ons kort even meenemen in dit kader, wat het nou precies zegt? Ja, hij is zo vol omdat ik zo graag zoveel mogelijk wil vertellen. Wat ik net zei, hè, ik had het over de externe arbeidsmarkt en de interne arbeidsmarkt. Dus als het gaat om vanuit organisatie, en dat is de cirkel onderin, wil je je eigen collega's stimuleren, activeren om jouw verhaal als werkgever te verspreiden naar de potentiële collega's, dus naar de externe arbeidsmarkt. En daarvoor gebruik je bijvoorbeeld ambassadeursprogramma's of community building, zoals het wordt genoemd. Inleven in de doelgroep, dat doen we natuurlijk allemaal al wel. Maar wil je dat nou nog beter doen, dan moet je dat met persona's doen. Wil je hier meer over zien? Word dan lid en ga naar recruitersunited.com.